Maandagochtend werd op basisschool de Crocodarius de leesestafette afgetrapt. 12 fanreizen en in totaal 64 Limburgse basisscholen trapten samen met Klaas van Kruisten af. Welkom allemaal bij de aftrap van het Limburgs kwartiertje, het leeskwartier. We zijn hier op een basisschool in Venray en het is super gezellig, toch? Ja! Het doel van de leesestafette is eigenlijk een soort van ludieke actie om te zien hoeveel plezier een kwartier lezen kan brengen. En het doel van het leesoffensief breed in de hele provincie is om onderwijs te laten zien hoe belangrijk het is om dat vrij lezen ook op school te doen. En om als docent, als leerkracht de helpende volwassenen daarin te zijn. Het leesoffensief is heel erg belangrijk omdat we in Nederland zien dat ongeveer een kwart tot een derde van onze 15-jarigen onvoldoende leesvaardig is om zich echt optimaal te redden in de maatschappij. En dat is de reden waarom we anders met lezen om moeten gaan en leesplezier terugbrengen heel erg belangrijk is. Ja. Er zijn internationale onderzoeken die de leesvaardigheid meten van kinderen en daarbij komen de Nederlandse kinderen heel slecht uit de bus. Dus zowel op begrijpend lezen als op leesmotivatie. Dus Nederlandse kinderen hebben binnen Europa het minste leesplezier. En het is heel belangrijk om wel leesplezier te hebben, om te ontdekken hoeveel mooie boeken er allemaal zijn en welke boeken bij jou passen. Zodat je veel leest op school, maar ook thuis. En zodat je heel goed leert lezen en zodat je dus goed mee kunt doen met de samenleving, met de maatschappij. Het is heel belangrijk om goed te kunnen lezen. Want hoe ga je leesplezier terugkrijgen? Leesplezier krijg je terug als je ook rolmodellen hebt. Dus helpende volwassenen die zelf ook laten zien dat lezen leuk is. En dat je passie vindt bij een boek wat je echt aanspreekt. En daarvoor heb je allerlei werkvormen en gesprekken nodig met leerlingen om uit te vinden. Wat vindt dat kind nou leuk? Waar kun je mee triggeren? Maar om ook zelf te laten zien van als ik voetbalfan ben en ik wil lezen in dat boek van Messi. Als je daar gepassioneerd over vertelt of iets grappigs of iets vertelt wat je geraakt heeft. Dan is er altijd een kindje wat je inspireert met dat idee. En hoe gaat het met het lezen? Het is wel algemeen bekend dat het met lezen met de kinderen op dit moment in heel Nederland niet zo goed gaat. Dus daar moeten we echt wat aan gaan doen als school zijnde, als bibliotheek zijnde. Dus daarom hebben we ook hier in Venray nu een pilot. We willen heel graag als bibliotheek samen met de scholen structureel gaan samenwerken. En nu doen we dat op 3 basisscholen voor 2 jaar. En hopen we iedereen te overtuigen dat het ontzettend belangrijk is om samen te werken. Zodat het hopelijk, zo net als zo'n mooie schoolbibliotheek, hebben we hier nu op de Crocodarius gerealiseerd. Want zonder mooie boeken krijg je ook geen leesplezier. En dat hopen we eigenlijk op alle scholen in Venray te krijgen. Je hebt zelf ook meegedaan een kwartiertje. Wat heb jij gelezen? Ik heb soldaat Wojtek gelezen. Dat gaat over de Tweede Wereldoorlog, over een groepje soldaten en die adopteren een beertje, een echte beer. En die wordt dan volwassen en die gaat dan mee, is een soort mascotte. Natuurlijk is het heel heftig, de Tweede Wereldoorlog om soldaat te zijn, maar door die beer hebben ze dan toch afleiding en troost en gezelschap. Ik moet bekennen dat ik achter de coulissen druk bezig ben geweest, dus ik heb dat kwartiertje vanochtend niet meegelezen. En ga je het kwartiertje nog wel inhalen vandaag? Zeker. Ik doe het elke avond 's avonds in bed. En het heet De Ontsnapte Leeuw. Hij was het al een tijdje zat, de grootste leeuw van de zoo. Altijd maar dezelfde rots, altijd maar hetzelfde water, altijd maar hetzelfde rondje. Ja, hij was in gevangenschap geboren, dus hij wist niet beter, maar toch ergens in zijn leeuwenaderen bruiste avonturenbloed.